Dit scheert. Hij houdt van... Tja, wat eigenlijk? Als je hem ernaar zou vragen, zouden de schouders opgehaald worden. Wat doe je hier, mafketel? Wie ben je eigenlijk? Hey, alles goed? Hier, kijk, een VR-bril. Hier kan je alles mee doen. Je kan iedereen zijn wat je maar wil. Thus with a kiss I die.